Wij zijn een decor aan het beschilderen met graffiti. Wij spelen een toneelstuk, dat speelt zich al in een spoor, onder een spoor, in een beetje sinistere plek. En toen dacht ik van, ik wil het met graffiti beschilderen, want dat zoekt op die plekken heel vaak, hè, dat is graffiti. Ik vind het heel leuk om te doen, want het is eens een keertje wat ons als squallen. Dat is wel beter, hè, als kwam. Ja, veel beter. Samenwerking dit goed en het is heel gezellig. Wat moet het voorstellen? Ja, het moet een banaan. En met een regenboog en allemaal letters. Ik ben wel lieve jongens. Ja. Ah, machtig. Dat is schitterend mooi was nou juist. Nou, je had zien, die band die komen. 2 tellen later is het een club. En zo lezen we elkaar wat doen we. En nou, daar zit het. Het is toch prachtig om te zien. Het was heel leuk. Ja, je leert er heel goed samenwerken van. Ja. Het is ook leuk om niet altijd met dezelfde kinderen zeg maar, Ja. te zijn. Ook gewoon leuk even met anderen. Samen. Gewoon wat En bloemetjes en gewoon zo. net als jij dat als je een beperking hebt of iets oors, dat je een beetje oors uitzeggen of dat je een beetje oors binnen, dat je echt gewoon heel veel kennen.